Wat je vooral niet moet leren uit de coronacrisis? 10 foute lessen. Op 13 maart gingen we net 1 jaar geleden voor het eerst in lockdown. Een zware klap, ook voor onze economie. Wat kunnen we leren uit 1 jaar coronacrisis? En vooral, welke lessen moeten we zeker niet trekken? We moeten veel meer investeren in de overheid. Wie durft er nu nog te snijden in de sociale zekerheid? 4000 mensen eisen meer geld voor zorg. Meer geld voor gezondheidszorg na akkoord. Ik citeer maar enkele krantenkoppen van het voorbije jaar. 1 ding hebben ze gemeen. We moeten meer geld in de overheid stoppen. Of er op zijn minst niet op beknibbelen. Hebben ze ergens een punt? Dat we een sterke overheid nodig hebben, daar is al lang geen discussie meer over. Gezondheidszorg, onderwijs, veiligheid, noem maar op. Voor al die zaken is een sterke overheid nodig. En zeker in crisistijd. Of dat ook betekent dat we er dan ook veel meer geld tegenaan moeten gooien, dat is iets anders. We geven al heel veel geld uit aan onze overheid. Onze overheden geven vandaag zo'n 260 miljard euro per jaar uit. Meer dan de helft van alle inkomsten die we genereren in onze economie passeren langs de overheid. Op Frankrijk en Finland na is er geen enkel land in Europa waar de overheid zoveel spendeert. En toch kwamen we in deze gezondheidscrisis essentieel beschermingsmateriaal tekort. Dat is onaanvaardbaar. En aan een tekort aan overheidsmiddelen kan het niet liggen. De vraag is vooral, krijgen we genoeg waar voor ons belastinggeld? Conclusie. De vraag is niet of onze overheid meer geld moet krijgen. De vraag is eerder of ons belastinggeld wel correct ingezet wordt. Dat is in België lang niet altijd het geval.